Zeeuwse gemeentes op de vingers getikt door Den Haag en verkiezingen organiseren betekent vooral aanpassen. Maar we beginnen met het onderwerp dat deze week het nieuws domineerde. Ischelle van de Velde uit Oostburg. Zij werd sinds half december vermist en afgelopen week werd haar lichaam eindelijk gevonden. De bloemenzee voor de deur van de winkel van Ischelle groeit sinds vrijdag gestaag. En sinds de vondst van haar lichaam is dat er niet minder op geworden. Nou, het was een hele leuke jonge vrouw en ze deed het allemaal heel goed. Ze had het heel druk. Ja, en als je dit dan hoort, dan je kan verder niks. Ik had het eigenlijk niet begrepen, je kan er geen woorden voor geven, hè, dat zoiets kan. Hè. Dat nog gebeurt in Zeeuws-Vlaanderen en Oostburg, ja. Het zal niks uitmaken natuurlijk voor de familie, maar ik denk dat er misschien wel steun is dat er heel veel mensen uit Oostburg en omgeving toch aan haar denken en haar missen. Het zal een raar gezicht zijn als het winkeltje er straks niet meer is. Maar zij is er niet meer. Ja, het is verschrikkelijk. De familie is vanzelfsprekend verslagen, maar ook opgelucht nu Ischelle is gevonden. Tegelijkertijd betekent het ook dat zeg maar, aan de nachtmerrie, zoals moeder het noemde, die 2 maanden geduurd heeft. 2 maanden lang niet weten waar je dochter is, dat daar een einde aan is gekomen. En nu overheerst natuurlijk het grote verdriet. Met de vondst van het lichaam van Ischelle is er antwoord gekomen op de belangrijkste vraag. Maar er blijven er nog veel onbeantwoord. En de antwoorden daarop moeten komen uit verder onderzoek van de politie en uit de verhoren van de verdachte vrouw die sinds vorige week vastzit. En donderdag is in het water opnieuw gezocht door de politie. De aanleiding is gruwelijk, want het stoffelijk overschot dat dinsdag werd gevonden bleek niet compleet. Het uitwateringskanaal van Sluis naar Cadzand-Bad werd weer uitgebreid onderzocht door de politie. Afgelopen dinsdag hebben we hier gezocht naar Ischelle. Uiteindelijk hebben we restanten van stoffelijk overschot gevonden. Maar we hebben niet alles gevonden. Dus vandaar dat we nu weer aan het zoeken zijn. Inmiddels is duidelijk wat naar de vindplaats heeft geleid. Technische informatie afkomstig uit de auto van de verdachte heeft de politie op het spoor gezet om in dit gebied naar Ischelle te gaan zoeken. Wat die informatie precies is, wil de politie niet zeggen. Maar hierbij moet wel gedacht worden aan eventuele informatie die vrijkomt uit navigatiesystemen. Of als het om een modernere auto gaat, het uitlezen van een chip waarmee de locatie kan worden uitgelezen van de afgelopen weken. Vandaag werd ook bekend dat Ischelle niet al sinds haar vermissing half december hier in dit gebied ligt, maar pas sinds enkele weken. Onderzocht wordt nog wat met Ischelle is gebeurd in die weken daartussen. De 44-jarige vrouw uit Aardenburg, die verdacht wordt van de moord, heeft een ontkennende verklaring afgelegd. En bij deze laatste zoekactie zijn opnieuw delen van het lichaam van Ischelle gevonden. Vrijdag liet het OM weten dat ze hopen snel meer te weten te komen over de doodsoorzaak van Ischelle. De verdachte vrouw moet dinsdag opnieuw voorkomen en dan wordt besloten of haar voorarrest wordt verlengd. Niet meer kunnen sporten omdat je ouders door de coronacrisis de contributie niet meer kunnen betalen. Het Jeugdfonds Sport en Cultuur, dat geld geeft om kinderen te laten sporten, waarschuwt dat steeds meer ouders een beroep doen op het fonds. Daardoor is het niet zeker dat elk kind straks weer terugkeert op de sportvelden. We kunnen wel denken dat het heel goed gaat, maar in alles wat we om ons heen zien, lijkt dat er natuurlijk niet op. En verwachten we eigenlijk dat we dit jaar dus meer aanvragen krijgen. En hopen we ook in ieder geval dat gezinnen waarin het nu wellicht tijdelijk vanwege de corona wat lastiger is, dat die ook niet schromen om een aanvraag te doen. En dat die ook zeggen van wij willen toch gewoon dat onze kinderen mee kunnen doen aan sport en aan cultuur. Het Jeugdfonds Sport en Cultuur helpt jaarlijks duizenden Zeeuwse kinderen naar de sportclub of bijvoorbeeld de muziekles. Maar tijdens de eerste lockdown werden aanvragen ineens een stuk minder dan normaal. Zorgwekkend volgens Plantinga. Uit de cijfers, maar dat zijn cijfers van voor de coronacrisis, blijkt dat het ongeveer om 6000 kinderen gaat in Zeeland. Ja, en we verwachten dat er meer worden. Dat zullen er in deze tijd niet minder zijn. Plantinga geeft als voorbeeld kinderen van ZZP'ers of horecapersoneel die nu minder of geen werk hebben. Ook die kinderen willen we gewoon heel graag voorzien van een sportkans. Want het mag niet zo zijn dat de coronacrisis financieel ervoor zorgt dat kinderen niet mee kunnen doen. Mensen hebben misschien minder inkomen. Denk bijvoorbeeld aan ZZP'ers, noem maar op. En het kan zijn dat kinderen daar dan de dupe van worden. Dat ouders bijvoorbeeld zeggen van andere prioriteiten eerst. Dus sporten kunnen we nog even laten liggen. Als iemand weet hoe belangrijk het jeugdfonds kan zijn, dan is het wel Saïd Bouzambou uit Oost-Soeburg.
Voetballen deed hij vooral op straat, totdat hij via zijn zus in aanraking kwam met het fonds. Hoe hebben ze jou geholpen? Contributie natuurlijk. En, ik kon ook mijn eerste voetbalschoentjes halen. Dat deed ik ook met een bon van het Jeugdsportfonds. Dus op die manier hebben ze mij wel echt geholpen, waar ik er ook echt dankbaar voor ben. Bouzambou is nu bekend als international van het Nederlands zaalvoetbalteam en zag veel van de wereld door zijn sport. Zonder het jeugdfonds was het voor Bouzambou veel moeilijker geweest om te komen waar hij nu is. Sportief gezien is het belangrijk voor me geweest, maar ook, ik denk ook maatschappelijk. Maar ook gewoon een stukje ontwikkeling als mens, wat mij gewoon heeft geholpen. Dus het is niet alleen op sportief gebied. Het is gewoon super belangrijk ook voor kinderen dat ze zich ook op maatschappelijk, sociaal vlak gewoon ook kunnen ontwikkelen. Het is voor het jeugdfonds nu extra belangrijk om zichtbaar te zijn. En daarom doet het een beroep op de ouders om ook daadwerkelijk een aanvraag te doen. Wij vinden dat ieder kind mee moet doen. Maar ja, het is wel belangrijk dat ouders via een tussenpersoon zich melden, zodat we ze kunnen helpen. Want ja, als ouders zich niet melden, en we merken ook wel dat er soms toch een bepaalde schaamte is, dat snappen we ook. Maar ja, jongens, als het gaat om deelname van je kind aan sport- en cultuuractiviteiten, ja, dan moeten we dat gewoon doen. Een bijzondere rechtszaak voor de rechtbank van Middelburg maandag. Ruim 10 jaar na de moord op Joost van der Linden uit Vlissingen stond er weer een verdachte terecht. Maar de officier van justitie zag echter geen overtuigend bewijs om de verdachte man te veroordelen en vroeg om vrijspraak. Op de avond van 11 oktober 2010 werd Joost van der Linden doodgevonden in een huis aan de Dortsmanstraat in Vlissingen. Er werden 2 verdachten aangehouden, een man en een vrouw. De vrouw was hoofdverdachte en werd vervolgd voor de moord. Maar na vele rechtszaken werd zij vrijgesproken. De man werd alleen veroordeeld tot 5 maanden cel voor het bemoeilijken van het politieonderzoek. Maar hij wordt nu alsnog vervolgd voor moord in vereniging. Nadat de vrouwelijke verdachte is vrijgesproken, heeft de familie geklaagd bij het Hof. Dat kan als ze vinden dat iemand toch vervolgd moet worden. En het Hof heeft de opdracht gegeven aan het OM om inderdaad hem te vervolgen. En dat is wat we nu doen. Joost van der Linden zou zijn gewurgd met een USB-kabel om hem te beroven. Zijn familie vindt het onverteerbaar dat er niemand is veroordeeld. Er waren tenslotte 3 mensen in een woning aanwezig, waarvan er 2 levend uitkwamen en eentje niet. De zaak kwam weer voor de rechter omdat de familie van Joost niet kon leven met het idee dat er nog niemand was veroordeeld. Via een speciale procedure hebben ze het voor elkaar gekregen om de verdachte man alsnog voor de rechter te laten verschijnen. Ruim 700 mensen hebben zich aangemeld om te helpen in de zorg. Maar dat aantal is niet genoeg om het tekort aan zorgpersoneel op te lossen. Nou, wat we binnenkrijgen via extra handen is echt soms noodoproepen ook voor heel korte termijn. Dat gewoon, daar heb je iemand voor morgen, want er is heel veel ziekte en we krijgen het niet rond. Er is nog steeds een hoog ziekteverzuim in de zorg. We kunnen nog altijd meer mensen gebruiken. En toch zijn er heel wat mensen die zich hebben aangemeld, maar niet ingezet worden. Heel veel mensen melden zich aan zonder zorgervaring, waar we nu helaas geen plaats voor hebben. En mensen die wel een verzorgend en verpleegkundig diploma hebben, die zijn heel vaak wel ingezet. De hoop is nu gevestigd op de coronabanen, die vanaf maart beschikbaar komen. Ook voor mensen zonder ervaring in de zorg. Het gaat met name om ondersteunende functies. Dan moet je denken aan gastvrouw, gastheer, echte ondersteuning van de zorg. En we hopen ook met de gesubsidieerde coronabanen, die beschikbaar komen vanaf maart, dat we een nieuwe instroom hebben. Bijvoorbeeld mensen uit de horeca die zich laten omscholen. Met de bedoeling om mensen nu tijdelijk de zorg te laten ondersteunen. Wat verlichting geeft aan zorgmedewerkers. Maar wat ook mensen de kans geeft om kennis te maken met de zorg. In de hoop dat ze in de zorg blijven werken en het tekort aan mensen helpen op te lossen. Wat gaan we doen met 2,6 miljoen euro? Het Rijk heeft dit bedrag aan de Zeeuwse gemeente gegeven om de culturele sector te ondersteunen. Maar gemeenten zijn niet verplicht om de rijksmiljoenen daaraan te besteden. En dat baart sommige mensen zorgen. Ik maak me absoluut zorgen over dit soort maatregelen. Omdat ik denk van, komt het ook daadwerkelijk terecht? Dus ik heb ook alle zeg maar, aangesloten bij het Zeeuws cultureel overleg. Heb ik ook aangegeven van, ga naar je eigen gemeente toe. Klop op die deur. En vraag hoe dat besteed wordt. Die instellingen die bij ons aangesloten zijn, die podia. Ja, die horen natuurlijk in die basis culturele infrastructuur van de gemeente. Maar ze moeten wel duidelijk op die deur gaan kloppen en zeggen van, hallo, hier zijn we. Wie zou jij het nou heel erg gunnen? Ik zou het gunnen aan heel veel kleine musea.
Want daar is, Zeeland is daar rijk in. Maar ook het Podium Rilland, de Wegwijzer. Dat soort kleine theaters die heel belangrijk zijn. Jonge cabaretiers die over 5 à 10 jaar misschien in de Schouwburg staan, maar nu op dat kleine podium staan. En dat soort theaters, ben ik bang, als die geen ondersteuning krijgen, dat die na een jaar, want daar komt het in feite op neer, we gaan open, dicht, dat die na een periode zeggen, ja, maar we kunnen het gewoon niet meer. En denken, dat zou zo jammer zijn, want dat is namelijk ook de doorstroom straks naar de 3 grote theaters in Zeeland. Dus als dat stopt, dan hebben we over 5 jaar ook een enorme verschraling in het aanbod in de grote theaters. En of de zorgen van Henk Schouten terecht zijn, moet nog blijken. Want er zijn gemeentes die nog niet weten hoe ze het geld gaan besteden. En er zijn er die nog druk bezig zijn met het inventariseren wie voor het geld in aanmerking komt. Tot nu toe is er maar 1 gemeente die het geld al heeft verdeeld. En dat is de gemeente Reimerswaal. Het aantal meldingen van seksueel misbruik in Zeeland is in het afgelopen jaar gedaald. Maar het Centrum Seksueel Geweld Zeeland vreest dat dit een vertekend beeld geeft, omdat in coronatijd voor slachtoffers lastiger is om melding te maken. Eva is een van de mensen die wel melding heeft gedaan en zij doet anoniem haar verhaal. Diegene is zowel lichamelijk als mentaal echt over mijn grens heen gegaan. Diegene die heeft me aangeraakt en ja, dat is echt niet oké. Ik heb daar ook voornamelijk mentaal heel erg veel last van gehad daarna. Ik voelde me heel boos, heel bang vooral. En het eerste wat ik dacht was, ik wil je weg. Maar ik kon gewoon niet bewegen. Eva werd in de zomer van 2020 aangerand. Zij is een van de 69 Zeeuwen die in 2020 een melding maakten van seksueel geweld. Voor Eva was het melden een grote en moeilijke stap. Het Centrum Seksueel Geweld Zeeland denkt dat mensen het vanwege de coronamaatregelen vorig jaar extra moeilijk vonden om meldingen te doen. Stel je voor dat je nu naar een illegaal feestje bent geweest en je hebt iets meegemaakt wat niet, wat seksueel grensoverschrijdend is. Dan denk je wel 2 keer na om het te melden, omdat je iets hebt gedaan wat eigenlijk niet mocht. Je gaat niet naar de politie, want je bent bang dat je een boete krijgt. Dus dat zijn allemaal factoren die daarmee in verband staan. Ik weet goed dat ik dan de melding deed, dus dat ik opbelde en ik was zo ongelooflijk bang. En ik keek dan ook steeds zo door het raampje totdat ik lampen zag. En ik dacht, en dadelijk komt hij terug. En gaat hij het nog verder proberen? Of zo onzeker en zo bang. Je zit boven op elkaars lip. En de vrouw die wordt misbruikt door de man tegen haar wil in misbruikt. En die vrouw die heeft gewoon geen centimeter ruimte, geen mogelijkheid om zelf even hulp in te schakelen, om te bellen, om hulp te roepen. Wij verwachten dat wanneer het weer wat soepeler wordt, de maatregelen, dat we dan ook meer meldingen krijgen. En dat is ook goed, want wij kunnen mensen helpen. Het Centrum Seksueel Geweld Zeeland probeert daarom met video's op sociale media en een speciale chatfunctie op de website de drempel voor het melden van seksueel misbruik te verlagen. Ik hoop dat bij wie dit overkomt, dat hij zichzelf serieus gaat nemen. Of in ieder geval naar iemand toe gaat of kan gaan bij wie hij of zij zich vertrouwd voelt. Zodat hij of zij in ieder geval zijn of haar verhaal kwijt kan. En misschien wel uiteindelijk de stap kan zetten om een melding te doen. De inspecties en de jeugdautoriteit gaan niet akkoord met de opsplitsing van Intervens. De Zeeuwse gemeente wilde de jeugdzorgorganisatie opheffen en verdelen over 3 andere organisaties. De beslissing vanuit Den Haag komt niet echt als een verrassing voor de gemeente. Je zou het bijna kunnen zeggen dat het al klaar lag voordat ze het rapport hadden gelezen. Daar hebben we wel mee te doen. En dat heeft ons ook gebracht dat we de afgelopen dagen flink aan tafel hebben gezeten met het ministerie om eruit te komen. Ondanks de zware kritieken van de afgelopen maanden en de tik op de vingers van de inspectie, staan de Zeeuwse gemeenten nog steeds achter hun oorspronkelijke idee om Intervens op te heffen.
Maar als ik gewoon terugkijk naar het feit hoe wij dat proces hebben doorlopen, dan kan ik gewoon met een zuiver geweten hier zeggen dat wij dat proces goed hebben doorlopen. Dat we dat goed hebben afgepeld met elkaar, goed hebben gewogen met elkaar. Soms ook nog in bepaalde momenten stapjes terug gedaan hebben om echt wel te kijken van zijn we op de juiste weg. De gemeentes gaan nu in gesprek met Jeugdbescherming West om Intervent alsnog in zijn geheel over te laten nemen. Intervent zelf ziet een volledige overname ook zitten. Over een kleine maand is het zover. Dan zijn de Tweede Kamerverkiezingen. En om ervoor te zorgen dat iedereen coronaproof naar de stembus kan, zijn er veel aanpassingen nodig. Maar daardoor zijn niet alle stembureaus geschikt. En als ze dat wel zijn, moet er ook nog van alles worden geregeld. In Terneuzen zijn ze er al druk mee bezig. Er zijn extra mensen voor ingezet, zoals deze stagiair. Wat we gedaan hebben is met pijlen aangebracht hoe mensen moesten lopen. We hebben desinfectiepalen neergezet op de plekken waar de mensen binnenkomen en naar buiten gaan. Mondmaskers worden verplicht. Overal moet genoeg afstand tussen zitten. Is het daarmee veilig om te gaan stemmen? Ja, als het goed is, wordt alles gewoon super veilig. Als mensen op elkaar letten, dan komt het helemaal goed. We zijn ook naar al die locaties geweest. Daar hebben we een team voor samengesteld. En die locaties zijn op toegankelijkheid getoetst, maar ook getoetst op het coronaproof inrichten. En dat is gelukt. Verschillende stembureaus zijn 2 dagen extra open, ook op de maandag en de dinsdag, om ervoor te zorgen dat het niet te druk wordt. Op de website wordt aangegeven waar het druk is of waar het juist niet druk is. Elk stembureau houdt dat bij? Ja, dat klopt. En dat heeft alles te maken met een goede spreiding te krijgen over die dagen. En dan nog het bekende rode potloodje, wat iedereen gebruikte. Ja, nou daar hebben we ook aan gedacht, want ja, die potloden die zouden allemaal schoongemaakt moeten worden. En dat is natuurlijk een behoorlijk karwei. We hebben daarom gekozen om 30.000 potloodjes te kopen. En die geven we mee aan de kiezer. En een Zeeuws touringcarbedrijf heeft ook iets bedacht om het stemmen coronaproof te laten verlopen. Zij bouwen 30 van hun touringcars om tot stembus, die op willekeurige plaatsen kunnen worden ingezet. Hier bij de voordeur stapt men in. Hier kunnen de handen gedesinfecteerd worden. Je stapt naar binnen. Hier bij het stembureau ontvang je het stembiljet van de stemmedewerker. Je brengt hier je stem uit op het geïmproviseerde bureau. Je pakt je stembiljet en je gooit hier je stembiljet in de stembus. De gemeente Haarlem heeft al 5 stembussen besteld en die opdrachten zijn meer dan welkom, want het touringcarbedrijf leidt op dit moment door de coronacrisis 40% omzetverlies. Het is gewoon een keiharde klap. Ja, we hebben vorig jaar een faillissement achter de rug gehad en toen is er een doorstart gemaakt. Dus wij zijn een nieuwe onderneming en wij hebben geen ondersteuning vanuit de overheid. Maar goed, we zijn weer een jaar verder met z'n allen de schouders eronder en we gaan er gewoon voor. Vooralsnog hebben zich geen Zeeuwse gemeenten gemeld voor deze stembus. De Zeeuwse vakantieparken doen goede zaken in de voorjaarsvakantie. Ondanks de lockdown en het ontbreken van buitenlandse gasten zijn er veel boekingen. We zitten nog niet vol, maar we zijn wel zeer tevreden. Hier zijn ook hele leuke kinderen en leuke toestellen. Dus daarom kwamen wij hierheen om even los van al dat corona te zijn. Mensen zijn toch blij dat ze even weg zijn van thuis. Iedereen zit natuurlijk heel erg kort op elkaar, ook thuis op het werk, maakt allemaal niet uit. En mensen zijn echt wel bereid om even lekker uit te gaan waaien of lekker de natuur in. Trampolines en springkussens en automatisch voetbalveld of zo. Ik heb het hier helemaal naar mijn zin. Ja, en dan heeft u de rest van de provincie nog niet eens gezien. En daarmee zijn we weer rond voor vandaag. Nog een fijne avond en tot morgen.